In verband met Wereld Alzheimerdag op zaterdag 21 september heeft de Stichting Alzheimer Suriname gisteren een vakkenloop georganiseerd. Het thema van dit jaar is Let's Talk About Dementia and the Stigma. Volgens de organisatoren is er bewust gekozen voor dit thema omdat deze hersenziekte vrij onbekend is in Suriname. Hoewel het de vijfde doodsoorzaak is over de hele wereld. En Alzheimer wordt nog steeds in een taboesfeer gehouden, terwijl dat helemaal niet hoeft, vertelt de coördinator van de stichting, Natasha Veninga. Men ging ervan uit dat dit alleen een ziekte is die oudere mensen treft. Maar dat is niet waar. Het kan ook dat op jongere leeftijd iemand dementie kan ontwikkelen. Dementie is een hersenziekte. Nee, het is aan geen enkel bevolkingsgroep gebonden. Het is anybody kan dit ontwikkelen. Het is ook niet besmettelijk. Het is ook niet dat als mijn vader had dementie, dat ik dementie kan krijgen. Dat geldt ook niet zo. Het is een ziekte die iedereen kan treffen. Ongeacht welke bevolkingsgroep je toebehoort. Ongeacht hoeveel geld je hebt. Ongeacht of je man of vrouw bent. Het is een ziekte die iedereen kan treffen. Veninga vindt dat het nu de tijd is dat Surinamers onderling praten over Alzheimer. Dit zal maken dat ze zullen weten hoe om te gaan met iemand die lijdt aan deze ziekte. Iedereen kent wel iemand die oud is, die dementeert. Een vader, een moeder, een oom, een tante, een nicht, een neef, een vriendin. Iedereen kent wel iemand met dementie en het wordt tijd dat we hierover gaan praten. Want alleen als we gaan praten, gaan we oplossingen vinden. We weten niet precies wat er nog speelt. Dat weten we niet doordat niemand erover praat. En dit is dus het jaar dat wij zeggen, nu is genoeg. Het wordt tijd dat we erover gaan praten. Dat was dus de coördinator van de Stichting Alzheimer Suriname, Natasha Veninga. En ze was in gesprek met onze nieuwsdienst. Gisteren is er een vakkenloop gehouden in verband met Wereld Alzheimerdag op zaterdag 21 september. De loop is gestart bij de Bethlehemkerk.